Hallo allemaal en goedemorgen. Alhoewel morgen, de nacht. Ik ben nu voor de derde keer wakker geworden van het afschuwelijke weer buiten. Het is niet te hard hier, dus ik heb besloten om niet meer naar terug naar mijn bed te gaan, want dat was niks met slapen. Welkom terug allemaal, ik ben Fidi Jood. Ik ben nog een beetje brak. Van te weinig slaap. Ik ben een diehard fan van deze mevrouw. Burgemeester Femke Halsema, de allerleukste en allerbeste burgemeester in de hele wijde wereld, of all time, moet je naar kijken, mensen. Geweldig, hè? Ik ga verder met mijn reviews van winterfilms, van kerstfilms. Naar mijn bescheiden mening is het zo dat iedere film waar voldoende sneeuw in zit, er moet echt wel flink wat sneeuw in zitten, dat is een kerstfilm, klaar. Dat is een winterfilm. En zo van de winter, dan vind ik het reuze leuk om allemaal van dat soort films te kijken of nog een keer te kijken. En met al dat vuurwerk en daarna het drama over vuurwerk van pot en gillen over wat we nu weer gaan verbieden, was ik een beetje sidetracked geraakt en een beetje op een ander spoor beland. En dus gestopt met mijn spoiler reviews. En ik denk dat dit wordt een semi-spoiler review. Ik vond het wel goed trouwens dat onze burgemeester zei, ik zie een verbod van vuurwerk niet zitten, na al dat geschreeuw. Om de dood eenvoudige reden dat het niet te handhaven valt. Ik heb een beetje druk de laatste tijd met andere dingen kijken. Er is een nieuwe serie uit van de BBC. En die serie die heet Dracula. En ik had in het begin niet eens door dat die van de BBC was. Ik dacht dat die van Netflix was. Maar hij blijkt van hun alle twee te zijn. Het is 3 afleveringen. En alle afleveringen duren meer dan 1,5 uur. Dus dat is dik 4,5 uur televisie. Dik 4,5 uur streaming. Wat je moet zitten kijken. Dat is nogal wat. En ik moet eerlijk zeggen, de eerste aflevering vond ik heel erg goed. Ik ging er ook vol enthousiasme in. Want de serie is van Mark Gatiss en Stephen Moffat. En zij zijn de bedenkers van de moderne versie van Sherlock Holmes. Die zo succesvol was op de BBC. Die vond ik trouwens hartstikke leuk, die Sherlock Holmes aflevering. Dus ik dacht, nou, dit wordt meer van hetzelfde. En de eerste aflevering was inderdaad heel erg goed. Echt fantastisch goed. De tweede aflevering, toen stortte het al een beetje in. Ik bedoel, het was een heel stuk minder dan de eerste aflevering. En die derde aflevering, dat was waardeloos slecht. Echt waar, ik vond het helemaal niks. Ik vond het ook, nou ja, goed, ik zal het niet voor mensen spoilen, want er zullen vast mensen zijn die het te gek vinden. Maar ik ben veel te enthousiast ingegaan, weet je, 4,5 uur Dracula, is dat niet een beetje te veel? En dus zoveelste reimagining van Dracula. Je wordt doodgegooid, je wordt helemaal doodgegooid met vampierfilms, vampierboeken, vampierseries. Het is krankzinnig populair. Ik vraag me even wat burgemeester Halsema van vampierfilms vindt. Anyway, deze Dracula-reeks die had wat mij betreft ook weinig kans. Weet je, ik had er zin in, het lijkt me leuk. Maar naar mijn bescheiden mening is de allerbeste vampierfilm deze film. 30 Days of Night. Het is een film uit 2007.
En dit is echt niet een fantastische vampierfilm, maar het is echt een fantastische film, punt. Ik heb deze film heel vaak gekeken. En was eigenlijk van plan om hem vandaag nog een keer te gaan kijken. Waar gaat het allemaal over? Nou, het staat hier. After an Alaskan town is plunged into darkness for a month, it is attacked by a bloodthirsty gang of vampires. En deze film speelt zich af in het stadje Barrow, Alaska. En het is een verfilming van een stripboek. De stripboekenreeks 30 Days of Night is echt fantastisch mooi getekend. Als u dat ergens kunt vinden, dan raad ik dat zeker aan. Echt fantastisch comicboekreeks. Dus toen dit verfilmd werd, toen dacht ik, dat wordt niks, maar het werd fantastisch goed. Barrow, Alaska. Dat is het allernoordelijkste puntje van Amerika. En er is daar een periode waar de zon helemaal verdwijnt. Waar het gewoon 30 dagen donker is. Helemaal geen daglicht. En alles gaat dan dicht. De meeste van de inwoners van dat stadje die vertrekken. En die gaan ergens bij familie hangen. Waar wel zonlicht is. En er wordt geen alcohol geschonken. En eigenlijk alleen de hardcore mensen blijven achter en mensen die werk te doen hebben. We hebben ook brandweer en sheriffdepartement. En terwijl het donker wordt, beginnen er vreemde dingen te gebeuren in dat kleine stadje, dorpje is het eigenlijk. Helikopteren wordt vernield. Het internet knalt eruit. De telefoon knalt eruit. Sleehonden worden vermoord. Het is een soort opeenhoop allemaal mobiele telefoons die worden vernield. Het is een soort opbouw van wat ze in het begin, de sheriffs, die denken van nou, een soort vandalisme misschien, kinderen die dit aan het doen zijn, wat is hier aan de hand? En nou ja, dan knalt de telefoon eruit, het internet knalt eruit. En dan begint het moorden. Een groep vampiers hebben ontdekt van, hey, het is hier 30 dagen donker. Wij kunnen hier heerlijk voederen. We hadden dit veel eerder moeten doen. En eigenlijk vrij in het begin van de film is het, na die opbouw is het al een grote slachting. Dat het bijna het hele dorp wordt afgemaakt. Maar een klein groepje weet te ontsnappen min of meer uit de klauwen van de vampiers te blijven. Wij volgen dit kleine groepje terwijl ze 30 dagen proberen te overleven. Deze film is alleen maar sneeuw. Het is absoluut fantastisch. Wat hier staat, is dat de film 30 miljoen dollar kostte en 75 miljoen euro heeft opgebracht. En dat is echt heel jammer, want deze film had het veel, veel beter moeten doen. Dit is de allerbeste vampierfilm die er is. En een van mijn favoriete films aller tijden. Ik zou deze in mijn top 10 zetten. Toen ik hem de eerste keer keek, was ik echt blown away. Prachtig mooi gefilmd. Fantastische acteerprestaties van allemaal, van alles en iedereen. En een vreselijk goed verhaal. Ik ga het einde en zo allemaal niet verklappen. Want dat vind ik vreselijk zonde. Maar het is, ja, het is echt heel, heel erg bijzonder. De acteurs die erin zitten zijn geen grote namen. Ik zie hier staan Josh Hartnett. Hij speelt de sheriff. Dat is deze meneer. Ja. En zij zit erin. Melissa George. Hele mooie vrouw. Even kijken of we haar kunnen vinden. Hoppa. Zo kunnen we er niet echt goed zien. Maar ze komt uit Australië.
De opbouw met name. Het hele eerste begin van de film, totdat je erachter komt dat het om vampiers gaat, is zo vreselijk geweldig en spannend gedaan. En dan daarna die bittere strijd van die mensen om te overleven. Nou, je kunt het verhaal hier met mij meelezen. Ze schuilen een tijdje ergens. Dan komt er een echte heftige snel- en sneeuwstorm. 18 dagen zijn ze dan al aan het onderduiken, zeg maar. En dan proberen ze wat supplies te scoren, want ze hebben eten nodig. En uiteindelijk eindigt het allemaal bij een, wat is het, een soort grote olieraffinaderij. Kan je dit kijken met kinderen? En dan moeten ze er wel tegen kunnen, want hier zit een gigantische hoeveelheid bloed in. Echt meer dan je normaal ziet in vampierfilms. Het is vrij gruwelijk allemaal. En er zit ook flink wat geweld in tegen vrouwen en kinderen. Dus ik zou zeggen waarschuwingstickers. Weet ik veel, oudere kinderen van een jaar of 14, 15, dat ze allemaal moeten kunnen. Die zijn helemaal, al die kinderen zijn helemaal dol op vampierfilms. Moet je wat fotootjes bekijken? Moet je even zien. 30 Days of Night. Prachtige posters, hè? Prachtige posters. Echt fantastisch. Heel arty. Heel erg gedaan. Net zoals in het stripboek. Het stripboek is ook fantastisch mooi getekend. Kijk of we wat plaatjes kunnen vinden van het stripboek. En dit is bijvoorbeeld uit het stripboek. Kijk, moet je zien hoe dat getekend is. Mooi, hè? Heel, freaky zou ik het noemen. Kijk. Mooi, hè? Het is niet echt, allemaal heel depressing en heel somber. Ja, poes, ben jij ook wakker? Wat gezellig. Anyway, ik zou zeggen, dit Dracula, mevrouw de burgemeester, dat moet u gewoon niet gaan kijken. Dracula is heel teleurstellend en als je er eenmaal in zit, 2 afleveringen, en je krijgt die 3e aflevering voor je kiezen, dan is het net alsof je heel goed gegeten hebt en daarna spuugmisselijk wordt van de koffie en het dessert. Niet doen, deze overslaan, Dracula niet doen. Maar wat ik u wel aanraad, mevrouw de burgemeester, is deze, 30 Days of Night. Naar mijn bescheiden mening, de allerbeste vampierfilm ooit. En één van mijn favoriete films aller tijden. Nou, lieve mensen, dat was hem weer. Ik ga wat chudrans erin gooien en wat yoghurt. En dan kijken of ik nog, weet ik niet, misschien vanmiddag ergens een powernap kan doen of zo. Een uurtje liggen. God, wat ben ik moe. En de dag moet nog beginnen. Tot de volgende keer.